Als compensatie voor het net teruggaan van het Zuiderzeespoor zou er een trein komen te rijden tussen het Jereveen en Grains, bij onder andere een station in Drachten. Het bedrijfsleven is positief voor het project, dat oerheden 470 miljoen euro van reserveren ha. Uit nieuwe cijfers die het morgen officieel bekend maken worden, blijkt dat het beheer en onderhoud haast zo'n miljoen euro duurder uitpakt. We wisten al dat het spoor duur wezen zou. Dit komt er nog eens een keer bij, want het beheer en onderhoud gaat door het geld dat we nodig hebben. Als het spoor er leidt en hoe we het dan onderhouden zullen. Het wordt er allemaal net makkelijker op. Net makkelijker, CCO, maar is het zover dat de stekker er haast uit kan? Het is net zover dat de stekker eruit kan in die zin van dat ik dat nou zeggen en dat het juist besluiten wordt. Nee, we zullen er morgen met de belutsende gemeentes uitspreken en daarna moeten de colleges naar de steden gaan. Verkeersbedrijf Arriva bestrijdt dat het spoor tussen Grains en Jereveen te duur wordt. Directeur Hettinga zei in een reactie dat de onbesteging een stuk goedkoper kan.